keuken, waar roept een. Waar is er bij de dooskat? Een vrouw in een witte moaasjas komt het gongen. Het zwarte heer wielt om me hollen, krekkers kwam ze van bed. De jas zit maar een stoffen baan om haar lief vastknopen, maar in alle hastigens had ze dat grif net goed dien, dat onder het rennen waait de jas iepen. De vrouw reageerde dadelijk door de flappen bouw te griepen, maar kan net voorkomen dat het vel even het doorjacht zocht. Onder de moaasjas draagt ze verder neer. Poer neken. When you want more than you have, you think you need. And when you think more than you want, your thoughts begin to bleed. I think I need to find a bigger place. 'Cause when you have more than you think you need. Mijn verhalen voor de boppenbouw van de basisschool. Al die losse verhalen. En het is eens een sammeling van verhalen die ik in van jaren schreeuwen heb. En gewoon ben publiceren in het tijdschrift Switch, nou check. En ik vond het een schande dat er verder niet maar dien was. Want ja, zo'n tijdschrift is eenmalig, dat komt ergens op een stapel. En ik weet uit ondervinding dat ze daar dan net wel een show hadden. Maar nou, en toen zag ik die verhalen al in werk, dacht ik heb ook genoeg van een boek. En toen had ik ze verwerken, sommige verhalen, dus gewoon verhalen in al anders. Dus toen had ik ze actualiseerd en zij is het boek dat is er kwam. De verhalen van Tomke en Sa, dat zijn levenverhalen, dat zijn mooie verhalen, fleurige verhalen. En dit zijn verhalen, ja, daar zit gewoon meer in. Het is hudder en ben die leeftijd, die kan verschrikkelijk hud wezen. Maar ik had wel zo bezocht te schreeuwen dat het humoristisch is en dat hudder, ik ben verzachter wordt terug het humoristische. Maar ja, dat ben ik wel eens nooit denken zelf van, oh ja. Hij versoept! Vrouw Terpstra raast het uit. Ze wil het ijs opgaan. De brandweerman kan haar nog krek keren. Onderwijls druk praten met zijn collega. De jongen is licht. Misschien houdt het ijs hem. Ja, ik ben bang dat het de enigste kans is, knikte oren. We binnen hem een touw om mijn voet. Als het misgaat, squarren we hem er zo uit. Wilst knopen ter Arjen het touw om het ankel. I hope you're not angry if I disagree. Society, crazy indeed.